Hoeveel spinazie heb je nodig voor 2 personen? Een pond? Dat is wel veel, hè? Ja, ja, dat ben ik. Voor mij spinazie. Hoeveel? Voor 2 personen. Hoeveel is dat? Half pond. Half pond. Echt, hè, Ari? Oké, doe dat maar. Ja, doe ook een grote fruitsalade in een kleine tomatensalade. Zo gezond leeft het. Ja, met je zoon. Bij spinazie, hoe doe je dat altijd? Doe je dat gewoon in een pan met water? Hij is 4 keer wassen. Zaan zit ertussen, hè? Ja, met z'n tweeën. En dan doe je daarna met... Nee, ik moet hem ingekoeken, hè? Het is dus aan het werk. Ja, ietsje moet ik doen. Volgens mij had ik eerst het water moeten kopen. Denk ik zo maar eens. Maar dat zeiden ze er niet bij. Het moet wel lukken op zich. Als het water gaat koken, dan kookt de spinazie automatisch mee, volgens mij. Ja, hier onderin gaat het al wel goed. Er gebeurt weinig. Ik zie nog geen actie. Ik zal even de Chinees bellen. Vriend, we doen een persoonlijk kookje. Ja, dat had ik ook al. Hoe lang staat het dan? Dit staat al erg lang op. Spinazie moet 5 minuten, vriend. Ja, maar dat is al langer dan 5 minuten. Hé, mijn ei is wel erg goed. Kijk maar even. Vis. Ja, je bent geweldig. Hey. Maar jij maar vis. Hé, hey, wel eens zo'n mooi ei, hè? Ik vind het geweldig. Ik maak het wel af van jij maar vis. Dag. Welkom in Volendam. Ja. Ik heb wel gezien in Kuik. In Kuik? In Kuik was jij ook? Ja, in theater. Ah, dan was je in theater in Kuik. Nee. Wat leuk. Dat is leuk optreden. Ja, want u zei er nog volgende keer bij ons. En daar heeft u zich aan gehouden. Ja, kijk, luister meteen. Heel smakelijk, hè? Vriend, weet je wat mij trouwens opviel? Nee. Als ik spinazie maak, dan heb je toch wel eens zand in de pan? Dat zat er nou niet in. Ja, klopt. Wist je dat je dit af moest spoelen? Dat kan jij niet weten. Jawel. Ja. Ik ben benieuwd. Ik weet zeker dat ik het toch wel probeer. Ik heb mijn moeder dus gebeld, hè. Zie je wel? Ja. Ik wist wel dat je dat zelf niet wist. Nog meer? Ja, doe maar. Ik voel me net papa. Ik niet olijfje. Ja, je lijkt wel een beetje op een lijfje. Ja, natuurlijk wel.